Veldeke Limburg bestaat dit jaar 100 jaar. En om dit eeuwfeest luster bij te zetten, vinden er op 9 plaatsen in Limburg op prijsplaats, met Veldeke op paard. Zaterdag 2 mei was deze viering op het bordes van de Schouwburg in Venray. Welkom allemaal namens Veldeke Venray, Kring Venray. Ik mag onze voorzitter die nog net niet terug is van vakantie, mag ik hier vervangen op dit podium. En jullie welkom heten bij Veldeke op paard. Veldeke op paard ook in Venray. Veldeke 100 jaar in Limburg, vandaar een hele mooie wagen dat ook 100 jaar oud is. Ik geef het woord weer aan Erwin die jullie er de middag in zal praten en ik ben straks nog heel even terug. Heel veel schik! Dankjewel Luc. Ja. Dames en heren, uw aandacht voor No Way! Dankjewel. No Way. Niet zoals wij. Mensen als wij, die bukken en lachen. Mensen als wij, die zien nooit alleen. Want ik dat wil als vrienden al doen. Mensen als wij, ja mensen als wij. En ze zingen en dan hazenbergen. Kom hier en doe met de schaag en gezellig. Al jaren dit feest hier, wat zien we blij. Wij blijven bij hen, ja mensen als wij. Deze 3 dames gewoon voor u een aantal liedjes zingen in het eigen dialect. En ze doen dat vandaag, gehupt de primeur, voor het eerst onder hun artiestennaam. Oké. Ze nemen zich en uw aandacht voor Blended. Wauw. En wie de heren net zei, ik chevrooien, dit is dubbel chevrooien. Dubbel kippenvel, want het is geweldig wie de dames hier op het podium stond te zingen. Blended vanaf nu, vanaf vandaag hè. Nou, dan moet je nog een website hebben, een Facebookpagina en een Insta en TikTok en ik weet niet wat allemaal nog. Je kunt helemaal goed. Maar blijf in ieder geval zingen en blijf vooral in het plat zingen, in het dialect, want dat is het schoonste wat er is. Dames en heren, Blended. En natuurlijk ook een applaus voor de tekstschrijver, Henk. Papa Henk, ome Henk. Hand in
hand door het warme zand toen de zon opeens verdween. De lucht weer zwart, maar het duurde niet lang voor de dorste flits verscheen. Zeg wie nou eens vriend, ik lust een rouw. Met haar zwarte heur en haar ogen blauw. Ik weet nog wat ze zei, Huub, hoe de geet dichtbij. Ha! Oh, we vluchten naar mijn hutje op de hei. Hey! Is it no middle? Is it no middle? Is it no middle? Who is it no middle? Is it no middle? Who is it no middle? Who is it no middle? Who is it no middle? Dank jullie wel! In iedere kring krijgt iemand de prachtige penning, handgemaakt door een pater Benedictijn uit Mamelis. Maar wij gaan de penning krijgen. En ik zou Huub Jansen van de Veldkring Venrooy willen vragen om de microfoon te pakken en straks gaan uitleggen wem de prachtige penningen krijgen. En daarom zou ik je nog even hier. Ja, dat gaan we nou uitreiken en dat gaan we nou bekendmaken. We hebben met het bestuur van Kring Venrooy hebben wij lang gezocht en lang vergaderd over wie nou in aanmerking zou komen voor de jubileumpenning van het Veldeke Limburg 100 jaar. Degenen die de penning krijgen van het Veldeke 100 jaar, die staan hier niet aan mijn linkerkant en aan je rechter, maar aan mijn rechter en aan je linkerkant. Geef ze een geweldig applaus. Noé krijgt de penning. Dat is mooi toch? En ik wil Thijs vragen om aan Jens de jubileumpenning Veldeke 100 jaar uit te reiken. En van jullie wil ik een geweldig applaus vragen voor Noé uit Venrooy. En zijn dochter, dat zal hier in de bühne op moesten, samen met Blended, om hier het Limburgs volkslied te zingen. Maar dat moest dus ook, maar ze wisten nog niet dat ze het voor zichzelf ook gingen zingen. Nog een applaus voor Noé. Eigenlijk. Als je nou